De Loomis-methode begint met het tekenen van een cirkel waar je 2 delen van afneemt, eentje links en eentje rechts. Deze verbind je dan door een horizontale. En dan verdeel je de cirkel nogmaals in 2 op die manier. Dan teken je daar nog een derde bij, een gelijk deel. Dus je krijgt 3 derden. De bovenste lijn wordt de haarlijn. De middenste lijn wordt de wenkbrauwlijn. De derde lijn wordt het einde van de neus. En de vierde lijn wordt natuurlijk het einde van de kin. Hier schrijf ik dat dit de helft van de cirkel is. Je krijgt dus inderdaad 3 gelijke delen. Hier doe ik nog wat van de cirkel af, want uiteindelijk is ons hoofd geen cirkel. Daarna duid je de middenlijn aan, of het midden van de cirkel. En dan teken je de kaaklijn. Dit laatste derde hangt als het ware als een doosje aan de cirkel aan. In het middenste derde zit het oor. Dit wil zeggen als de persoon recht voor jou zit. Dus niet in perspectief, die kijkt niet naar beneden of naar boven toe. En dan deel je het onderste deel opnieuw in 3 delen in. Krijg je opnieuw 3 derden. De bovenste lijn wordt de lijn van de mond. Dan nog vlug eventjes de nek tekenen. En een hint van de sleutelbenen. Nu teken ik de lijnen van de zijkant van het gelaat. En op die manier maak je een constructie via de Loomis-methode. Wat ik ook nog wou bijvermelden is hoe je nu aan de haarlijn komt, of hier aan het einde van de neus. Als je de cirkel in 2 hebt gedeeld, dan verdeel je de bovenste helft en de onderste helft nogmaals in 3 gelijke delen. De bovenste lijn hier wordt dan de haarlijn en die ligt op 1/3 van het hoogste punt van de cirkel. Evenzo hier het einde van de neus ligt dus ook op 1/3 van de cirkel of het laagste punt van de cirkel. Goed om weten is dat het hier om een generisch hoofd gaat. Het is dus een constructie. Wanneer een persoon voor je zit of je tekent van een foto, is observatie nog heel belangrijk. Weten en observatie gaan ook hier hand in hand.
Iedereen verschilt wat en we moeten dit via observatie opmerken. Dit wou ik er nog eventjes bij vermelden. Ik hoop dat je dit interessant vond en heel veel succes met het tekenen van een hoofd via de Loomis methode. Dag!